De prijsstijgingen hadden nog heel tijd geen skoft. Voor de consument wordt het zo langzamerhand een uitdaging, maar ook voor de ondernemer wordt de situatie heel tijd lastiger. Voor de bakkers in de regio begint nu vooral de gasprijs te drukken op een bedrijfsviering. Nou ja, je bent er wel zenuwachtig van en je krijgt er een rare gevoel van in het leven, maar uiteindelijk hebben we er niks aan de hand. We moeten hier maar dealen en zien hoe we hier het best uitkomen. Dus ja, steeds flexibel blijven en zien, nou ja, we hebben het best uithalen kunnen. En ja, scoren met de prijzen, dat is het enige wat we ervan kennen. Riemersma hoopt dat de prijs van een balen betaalbaar blijft om zij alle lagen van de bevolking verzorgen van eten. Bal is een levensproduct, de eerste levensbehoefte. Dus ja, dat moet wel binnen de grenzen blijven, vind ik. Dat het betaalbaar is voor elke een. Maar ja, als de prijs er ook in, dan moeten wij ook weer erop bereiken. Anders hebben wij ook geen besteden meer. Dus dat blijft het moeilijkste. Een zwiere afwaging dus, omdat het nou eigenlijk pure speculaties binnen die de prijzen opstuwen. En dat is op het stuit nog net eens echt de schuld van het graan. Vooral omdat de gasprijzen gigantisch omheen gaan. Ja, dan wordt het steeds moeilijker. Deze oogst die we nou broeken, die is er nog wel. En die gaat stapsgewijs wat omheen. Maar het is vooral de gas wat is op heden nekt en waar al die prijzen omheen gaan. Dus daar is in Den Haag om mij wel wat aan doen.